Voor mij was het alsof alles bevroor. En ik zat alleen maar om me heen te kijken wat er allemaal gebeurde. En mijn moeder die is gewoon naar buiten gerend en die is gewoon haar hoofd tegen de straatstenen gaan slaan. En die dacht, dan ga ik er ook af. Een toestel van de Surinaamse luchtvaartmaatschappij SLM is de afgelopen nacht tijdens de landing in de buurt van het Surinaamse vliegveld Zanderij verongelukt. Er zouden 179 inzittenden aan boord zijn geweest. Aan boord het elftal, zoals ze dat hier noemen, het Kleurrijk Elftal, wat bestaat uit mensen van Surinaamse afkomst die hier voetballen in het betaalde voetbal, die op weg waren naar Paramaribo. Het aantal slachtoffers moet zo rond de 165 zijn en er zouden 12 overlevenden zijn. Bij het landen heeft het vliegtuig enkele boomtoppen geraakt in Paramaribo en is daardoor gecrashed. Hallo opa. Maar dit stukje hiervoor, waar de bloemetjes op liggen, dat is eigenlijk het Ajax-gras. Dat komt van een stukje van de middenstip van de meer. Hier ligt het. Maar het is niet meer mooi. Na al die jaren is dat echt niet meer mooi. Vier keer per jaar komen we hier nog schoonmaken. Soms heb ik wel momenten zoals toen met mijn moeder kwam te overlijden of ziek was en zijn het UMC lag hier. Wilde ik nog wel eens hier zo even uitrazen en flink boos zijn en hulp roepen. Dat lucht zeker op. Wordt er voor je gevoel niet naar je teruggesproken? Ik heb toch wel het gevoel dat er wordt geluisterd. Denk je nog vaak aan hem? Elke dag. Ik heb deze twee. Als je gelooft in reïncarnaties, dan is deze de reïncarnatie van mijn vader. Het zit allemaal in de genen. Dus ja, hoe hij loopt, hoe hij beweegt. Ja, gewoon die hele speelstijl gewoon. Zie ik dan gewoon in mij gewoon. Mijn moeder had het heel erg moeilijk bij mij. Die kon ook niet naar de wedstrijden kijken. Nee. Ze is precies 1 keer geweest. Lloyd Doesburg, die eerder dit seizoen toen men zo een wedstrijd geschorst was, alles speelde, komt in zijn plaats. Hij was echt een hele goede keeper. Die op een gegeven moment bij ons kwam spelen, bij Ajax. Hij had een indrukwekkend figuur. Hè? Hij was groot, heel atletisch. Maar echt dat je denkt van wow, ik wou dat ik zo'n lichaam had. Hè? Dan, als ik dat toch had en dan een beetje kon voetballen, dan jezus. Een fantastische keeper bij Elinkwijk vroeger. Als amateurkeeper stond hij al bekend als de kat. Ik kon al gelijk zien dat hij geweldige capaciteiten had. Wij vergeleken hem toen al eigenlijk met Jan van Beveren, maar die was ook altijd zo atletisch. En ja, dat was Lloyd zeker ook. Je zag hem ook zo echt binnenkomen, weet je, van Lloyd kon je dus niet missen. Als hij binnenkomt, dan komt echt iemand binnen. Goeie kopbal van Buckling op die hoekschop van Jonk. Maar het eindstation is voorlopig Doesburg. Hij kwam in de kleedkamer en dat was gewoon een persoonlijkheid. Want Lloyd was gewoon echt, qua sportman, was het gewoon een hele grote stevige jongen. Als wij in de verdediging of ook in de aanval het niet goed deden, dan was hij kwaad.
Dan ging hij met zijn rug tegen de paal aan zitten. En dan speelden we in het strafschotgebied. Dat interesseerde hem niet. Maar hij gaf wel een teken af dat we het niet goed deden. Lloyd was heel erg gedreven. Zoals de meeste grote keepers. Die zijn heel erg gedreven en rustig. Zoals ik Lloyd ken, katachtig. Zo ken ik een beetje in de tijd dat ik met hem speelde bij het Kleurrijk Elftal. Mijn vader was heel beschermend. Ik was echt zijn poppetje. Dus heel lief. Ja, ik vond hem heel lief. Ondanks dat het reservekeeper was, was het toch wel jongen waar jonge spelers ook naar luisterden. En wel overkwam als we iets verkeerd deden. Dus hij kon je echt aanpakken, ook op de trainingen. En als je wel eens met hem doolde en hij dacht, je zet me voor schut, nou, dan moest je echt bij hem uit de buurt blijven, hoor. Maar ook naar mij als oudere, dat hij wel eens zei van, nou is het voldoende hoor. Of als ik tegen een jonge jongen of jullie aan het pakken was, dan kwam hij wel voor jullie op. En dan zei hij tegen mij, nou is het wel voldoende. Als hij boos werd, dan pakte hij je gewoon op. Want hij was oersterk. Dat was echt een sterke gozer. En dan drukte hij je gewoon tegen de muur aan. En nou is het afgelopen. Nou, als jochie hier, dan was je wel bang. Maar was gewoon een geweldige gozer. Maar als je de kleedkamer binnenkwam, rechts om de hoek, daar zat hij altijd. En dat was zijn vaste plek. En als iemand anders daar zat, dan draaide hij zich om en dan ging hij de kleedkamer uit. En dan zei hij, ja, ik kleed me niet om, want er zit iemand op mijn plek. Nou, en er zorgde uiteraard wel iemand dat veranderd werd. En dat ook nooit meer gebeurde. Als we altijd een feestje hadden, meestal in de weekenden, als we dan weer bij de familie waren, nou, dan was hij eigenlijk degene die begon met de dansjes. En dan kwam de rest, dan volgde de rest en dan was het gewoon feest. Hij dacht dat hij heel goed kon dansen. Veel schijnbewegingen en dan leek het heel veel. Ik heb Lloyd leren kennen toen hij naar Ajax kwam. En uiteindelijk kwamen we naast elkaar te zitten in de kleedkamer. En van het een op het ander raakten we heel goed bevriend. We werden echt goede vrienden. Het mooie ervan was, hij wilde heel dicht bij Amsterdam komen wonen. En uiteindelijk kwam hij dan, ik kom uit Lelystad, kwam hij in Lelystad wonen. En dat vond ik hartstikke leuk. En hij was altijd behulpzaam. Het was gewoon echt mijn grote broer. Ik vond het een hele warme jongen. Een gezinsman. Ik vond het heel prettig met hem. Hij hield mensen in zijn waarde. Hij kon dus ook over andere dingen praten. Over wat er in de stad gebeurde, over het voetbal in zijn algemeenheid. Ja, dat weet hij wel. Het was gewoon een jongen waar iedereen van hield. Een jongen die heel zorgzaam was, heel slim, verbinder. En dan had je het over een jongen die, al een volwassen man eigenlijk, die dan er zo van geniet. Dat hij de eerste keer, maar hij was nog nooit terug geweest, dat hij terugging naar zijn vaderland. Om zijn oma weer te zien die hem heeft opgevoed. Iedereen kan wel denken, ja, hey, ik ga terug naar mijn land en ik zie het allemaal wel, ja. Maar hij was er gewoon echt mee bezig. We speelden allebei bij Ajax. Lloyd kreeg wel toestemming van Ajax om te gaan en ik niet. Ik denk dat ik zeg maar, in het programma van Ajax een belangrijke speler was, weet je wel. En ook een zwaar seizoen hebben gehad en dat ze daar een onderscheid in hebben gemaakt. Jongens die zeg maar, veel wedstrijden hebben gespeeld en ik speelde in die periode heel veel wedstrijden. En jongens die minder wedstrijden hebben gespeeld. Het was voor Lloyd echt een hele bijzondere reis. Iedereen had er zin in. Jongens die niet konden gaan, jongens die niet mochten gaan. Had gewoon te maken door de club die zeiden van nee, je kan niet gaan. Maar iedereen had wel zin om te gaan. Alle spelers toen meegingen naar Suriname, die hadden allemaal stuk voor stuk zin in om naar Suriname te gaan, om tegen Suriname te spelen. Lloyd was ook zo'n type. Dat hij ook zeg maar, via de sponsor wat hij had, kledingsponsor en schoenensponsor,
had hij allemaal kleding voor zijn oma, voor zijn familie. Had hij allemaal al geregeld, besteld om mee te nemen. Hij was zo blij, hij keek er naar uit en echt, hij leefde er gewoon naartoe. Ik weet nog heel goed dat hij ging spelen en dat was wel een trots moment voor iedereen. Je gaat met al je broeders, ga je voor je land een mooie wedstrijd spelen. Hij was natuurlijk trots. Iedereen was trots. Want je ging met je eigen mensen ging je naar je eigen land. En je ging daar laten zien wat je kon. Nou, hoe leuk wil je het hebben? Zeg maar weken, maanden van tevoren, dan had hij het er al over. En dan moest je het elke week horen van ik ga binnenkort naar Suriname en dan gaan we eens een potje voetballen, zegt hij. En dan zullen jullie wel merken hoe goed wij dat niet zijn. Hij was gewoon helemaal ready, hij stond klaar om opgehaald te worden. En stonden bij de deur en ik weet nog dat ik tegen hem zei dat hij niet moest gaan. Ik was heel verdrietig, eigenlijk bijna hysterisch. En op het allerlaatste moment hing ik eigenlijk bijna gewoon aan zijn benen om hem niet te laten gaan, omdat het vliegtuig zou neerstorten. Dat was mijn droom. De dag dat het zo ver was, bracht ik hem naar het vliegveld. En hij was er zo vol van, echt zo vol van. En hij was net ook weer vader geworden van zijn derde kind. Doordat hij zich zo verheugde op alles. En om zijn oma weer terug te zien, om weer terug te gaan naar Suriname. Is hij gewoon helemaal vergeten om de jongste gedag te zeggen. Toen we op weg waren naar het vliegveld, toen reden we, want ik bracht hem weg. En toen op een gegeven moment halverwege, maar we konden niet meer terug. Hij zegt, shit. Ik zeg, wat is er? Hij zegt, ik ben vergeten Talisha gedag te zeggen. Ik zeg, jongen, dat komt goed, ik doe het wel voor je. Ik zeg, we kunnen nou niet meer terug, het komt allemaal wel goed. We komen aan op het vliegveld, je zet hem af, je ziet al die jongens een beetje dollen, lachen. Je moet je voorstellen, die jongens nu voor het eerst met het team naar Suriname gaan. En iedereen is natuurlijk heel enthousiast. Op het moment dat je met Surinamers in een grote groep is op Schiphol, dan is het luidruchtig. Dat is heel bekend. Iedereen lacht en iedereen praat. De sfeer zat er wel goed in. Iedereen kent elkaar zo, weet je. En dan is het praten, gezelligheid en dolle. En uiteindelijk kregen we het over dat er een vertraging was. Niet te ver weggaan, blijf in de buurt. Dus we kwamen weer terug, weet je. En dan later bleek het, nee, we gaan veel later gaan we weer vertrekken. 'S Avonds laat belt hij me op. En ik zeg van, wat is er gebeurd? Ik zeg, ben je al geland? Nee, we zijn niet geland. Hij zegt, het vliegtuig heeft vertraging en we moesten nog heel lang wachten. Dus we zijn nu met de jongens. Allemaal even nog wat drinken in de stad hier, we gaan straks weg. Ik zei, oké, is goed. Nou, veel plezier, voorzichtig. Op een gegeven moment zei ik ook van, ja jongens, dit is niet goed. Laten we teruggaan. Ik werd altijd gezien als een soort serieuze, vervelende persoon die altijd, weet je, denkt aan andere dingen. Dus heb je hem ook weer, ga dan gewoon mee, jongen, doe normaal, weet je, dat soort dingen. Maar, oké. We liepen naar de gate toe van SLM. En voor mij was het natuurlijk ook fijn, want voor het eerst terugvliegen met SLM. Dus je ziet al die stewardessen in Surinaamse kleding. Dat is toch voor mij iets bijzonders. De voetballers zaten in het midden van het toestel, in 2 groepen. Lloyd Doesburg zat achter mij, precies achter mij. En naast Lloyd Doesburg zat Siggy Lens. De sfeer was ontzettend goed toen we gingen vertrekken. Op een moment toen we stand-by waren op de baan. En de vaart kwam erin om de lucht in te gaan. Toen begonnen de jongens van de Dravenboys te zingen. Een soort muziek van we vertrekken nu naar Suriname. En dat gaf wel een fijn gevoel voor iedereen. Eindelijk zover na alle vertraging en vermoeidheid.
Dat hele vlucht was perfect in de lucht. Het was stil. Geruisloos gingen we richting Suriname, Paramaribo. Wat mij wel opviel, dat Lloyd de hele vlucht rustig zat. En hij sliep. De vlucht op zich was goed. Alleen het einde, bij het landen, ging het mis. We zagen piloten steeds heen en weer lopen. Dat viel op. Ik weet nog dat ik naar buiten keek. Ik vond het vrij mistig. Vanuit de situatie van landen ging het weer omhoog, het vliegtuig. En toen zijn we gecrashed. Het is onvoorstelbaar. Als je zoiets meemaakt, dan het gaat zo snel. Je wordt angstig, je weet niet waar je aan moet denken. En door die klap begon het toestel te hellen. Waarschijnlijk dat hij omdraaide. En toen kreeg ik enorm veel pijn aan mijn oren. En op dat moment weet ik wel dat ik het beeld wat ik had, de angst die ik had, wat gaat er nu gebeuren, was in een munt van tijd gewoon afgelopen. Dus ik was in een soort, waarschijnlijk kwam ik in een shock terecht. Op dat moment is er geen moment dat je kan denken dat het niet goed gaat. Je zit in een vliegtuig. De klap. En that's it. En toen kwam ik wel bij, maar nog steeds in een wereld van dat ik droomde. En dat is mij nog steeds zo apart gebleven dat ik kan me nog heugen dat ik tegen mezelf vocht van dit is een droom. Maar eigenlijk was alles gewoon gebeurd. En toch tegen mezelf zeg nee, ik moet gewoon wakker worden. Dit droom is het niet, dat klopt niet. Ik moet gewoon alleen maar wakker worden, dan is het allemaal gewoon heel normaal. We zijn weer aan het voetballen. Mijn moeder deed de televisie aan omdat ze niks had gehoord. Nog steeds niet wist of het vliegtuig was aangekomen, ja of nee. Ze doet het nieuws aan, ze wilde op teletext en ze ziet een bericht dat er dus een vliegtuig is neergestort. En dan daar meteen opvolgend volgde dus meteen een breaking news. Met het bericht dat het kleurrijke elftal, of tenminste dat het, de vlucht is verongelukt. Ik ben bang dat ik moet zeggen dat ze allemaal overleden zijn. En niet alleen de voetballers, ook hun vrouwen en het begeleidende muziekgroepje. Ik had gedroomd dat het vliegtuig zou neerstorten. Dus toen het moment kwam, was het voor mij niet een verrassing. Ik huilde er ook niet om. Onwerkelijk. Het was echt onwerkelijk. Wij hadden toen Citroën als automerk. Mijn auto moest een onderhoudsbeurt hebben en dat gebeurde bij het Olympisch Stadion. En ik kom zo aanrijden, ik heb helemaal niks meegekregen. En ik kom zo de garage binnenrijden en de manager daar is een donkere man. Die was de radio aan het luisteren en die zegt op een gegeven moment tegen me van, dan heb je het gehoord? Ik zeg nee, ik zeg wat is er gebeurd? Hij zegt het vliegtuig is neergestort. Ik zeg wat, pardon? Hij zegt het vliegtuig is neergestort, dat was op de radio. Ik zei, jongen, kom niet met die geintjes. Ik werd nog echt boos op hem. Ik wilde hem een haal geven. Ik zei, dat kan niet, dat is niet zo. Dus op een gegeven moment zegt hij, nee, echt, ik ga daar geen geintjes over maken. Nou ja, oké, we zaten te wachten op dat moment van de nieuwsuitzending. En ja hoor, het was echt waar. De Surinaamse DC-8 was vertrokken vanaf Schiphol. In dichte mist heeft het vliegtuig 2 mislukte pogingen gedaan om een noodlanding te maken op het vliegveld van Paramaribo. De derde poging was fataal. Ik geloof dat ik 's ochtends gebeld werd. Ja, en dan eerst wil je dat natuurlijk helemaal niet geloven. Van ja, maar zijn er overlevenden? En, nou ja, goed, er waren er een paar. En dan hoop je natuurlijk dat de mensen die je kent, dat die daarbij zitten. Maar dat was helaas niet het geval, nee. Het eerste wat ik dacht, het is onwerkelijk. Het bestaat niet, het kan niet. Dat was het eerste. Daarvoor had je lol. We hadden een leuke groep. En als dat helemaal komt weg te vallen, dan
Men zegt altijd van een zwarte bladzijde, weet je, maar ik heb het over een zwart boek. Wij zijn de volgende dag getrouwd. En ik was bij Tip de Bruin mijn trouwpak op aan het halen. En daar hoorde ik dat het vliegtuig was neergestort. Mijn eerste gedachte ging naar je teammaat. En je hoorde ook overlevenden, dat er een paar, je wist nog niet wat, maar je hoorde dat. Maar je dacht zeker, daar zit Lloyd bij. Ik bedoel, Lloyd kan je niet stuk maken, zo'n groot figuur. Ik bedoel, als iemand het overleeft, dan is het Lloyd. Dus als ik daar nog aan denk, krijg ik nog steeds kippenvel van. En dat was heel pijnlijk, ja. Voor mij was het alsof alles bevroor. En ik zat alleen maar om me heen te kijken wat er allemaal gebeurde. En mijn moeder die is gewoon naar buiten gerend en die is gewoon haar hoofd tegen de straatstenen gaan slaan. En die dacht, dan ga ik er ook af. En dat was het moment dat ik eigenlijk gewoon mijn broertje en mijn zusje pakte. En gewoon daar in de deurpost stond met mijn broertje en mijn zusje. En zag hoe de hele straat, want de hele straat had hetzelfde nieuws gehoord. Dus de hele straat begon te rennen naar mijn moeder. Want mijn moeder die begon te schreeuwen op straat. Helemaal hysterisch. Dus iedereen, de hele straat, al die vrouwen kwamen meteen naar buiten gerend. En die hebben er eigenlijk geprobeerd te bedaren. Zijn kinderen waren nog heel jong. En het was natuurlijk ook echt heel moeilijk. Het waren net een beetje je eigen kinderen. Je moest aan de kindertjes gaan zeggen, papa komt niet meer. En dat had mama natuurlijk al lang gezegd. Maar ja, dat was heel lastig, heel lastig. Je denkt aan hem, je denkt aan zijn vrouw, je denkt aan zijn gezin, aan zijn familieleden. En aan onze eigen spelers en staf die dag in dag uit met hem te maken hadden. En ja, er ging gewoon een familielid dood. Ik werd wakker op de brancard. Ik dacht dat ik in het stadion zat. En ik dacht dat ik weer het veld op moet gaan. Er is één Nederlandse voetballer gesignaleerd en dat is Siggy Lens van Fortuna Sittard. En ik heb het bange vermoeden dat dat ook de enige is. Heel veel mensen hoorde je zag zwaailichten en voor mijn gevoel was ik in het stadion. Nou, ik was in een academisch ziekenhuis in Suriname. En Siggy Lens vertelde mij, die lag aan de overkant. Die Siggy zegt, je was alleen maar aan het praten met iedereen dat je gaat voetballen. En dat kwam gewoon weg, maar niet in. Het kwam gewoon niet in dat het toestand neergestort was. En mijn broer, mijn broer, Imro, hij was bij me. En hij zei tegen me, doe rustig, doe rustig. Maar hij zei niet wat er gebeurde. Pas in het ziekenhuis kreeg ik te horen wat er gebeurde. Mijn heup gebroken, mijn bekken gebroken. Dat waren van de rechterkant. Dat gaat wel. Ja. Bij de vliegramp heb ik daar mijn rug gebroken. En dan zijn de zenuwbanen aangetast in de rug. Dus die zijn gewoon kapot. En dat was, zeg maar, toch maandenlang kon ik niet lopen. Die gevoel was weg. En dan is het gevoel, zeg maar, 7, 8 maanden iets terug bijgekomen. En dan achterkant ben ik helemaal verlamd, maar voorkant heb ik wat gevoel. En dan daarom loop ik zo, onbalans. Dat ik zo kan lopen weer, zeker een wonder. Ik ben volgens mij 3 à 4 keer als dood verklaard. Met Siggy Lens van Fortuna Sittard, die de ramp overleefd zou hebben, die zou volgens de laatste berichten toch alsnog in het academische overleven zijn. En ik hoop maar dat het niet waar is. Ja, de eerste gedachte is contact zoeken en kijken, moeten we wel doorgaan morgen? En later werd via Sylvia, zijn vrouw, toen wel te kennen gegeven, ja, jullie moeten het gewoon door laten gaan. De selectie is ook nog geweest, ja, was toch wel dubbel. Aan de ene kant gebeurt dat, aan de andere kant hoor je vrolijk te zijn en dus dat was wel moeilijk. Het belangrijkste was gewoon dat je vanuit Nederland probeerde om alle informatie te krijgen, zodat je ook in ieder geval zijn gezin, zijn familie bij kon staan.
We hebben ook naast het graf gestaan met de kist waar de mensen langs liepen en een bloemetje neerlegden. Ja, dan zie je het leed van de hele familie. En, ja, gewoon verdrietig en triest. Ik denk dat dit ook gewoon typerend was in die zin, dat wij echt als ploeg, maar dat hij ook mede verantwoordelijk was voor die homogene groep die we hadden. En dus dit is voor ons zo'n kleine moeite en dat vinden we ook zijn laatste eerbetoon, verdiende hij dat. Ik begreep dat wij ook de uitvaart betaald hebben als spelersgroep zijnde. Oh ja. Er zijn bijna geen woorden voor verdrietig en je ziet de hele familie, Sylvia zie je aan het graf en aan het kist staan, ja, gewoon verdrietig en triest. We waren een grote familie, dus we waren allemaal ongelooflijk aangeslagen. En dan denk je niet in de eerste plaats van, ja, maar dan is de tweede positie van keeper hebben we niet meer. Daar denk je helemaal niet aan. Je denkt aan hem, je denkt aan zijn vrouw, je denkt aan zijn gezin, aan zijn familieleden en aan onze eigen spelers en staf die dag in dag uit met hem te maken hadden. En ja, er ging gewoon een familielid dood. Ik ben degene die de kinderen heeft opgevoed nadat mijn vader is komen te overlijden. En mijn moeder heeft verzorgd. Ik heb mijn jeugd als toch mooi ervaren. Omdat ik gewoon een zorgzaam persoon ben. Maar het was snel groot worden. Op het moment dat mijn vader kwam te overlijden was ik gewoon groot. En dat kan je als gewone 7-jarige kan je dat niet eens bedenken dat jij boodschappen haalt met 2 boodschappenkarren en een baby en een peuter. Je portemonnee van je moeder meeneemt en gaat afrekenen en dat soort dingen. En dan helemaal naar huis loopt met 2 karren en 2 kinderen. Dat kan je helemaal niet voorstellen. Mijn moeder is natuurlijk nooit meer zichzelf geweest na de dood van mijn vader. Mijn moeder die is altijd blijven rouwen en niet verder gegaan. En dat heeft rouw vreet je op van binnen. En uiteindelijk wordt het je dood. En ik noem dat broken heart syndrome. It's real. Hier, gemeentehuis van Utrecht. Nee joh. Donderdag 26 februari 1981 zijn ze getrouwd. Dat zie ik. En dat is dit hier. Dit is de trouwfoto. Mooi hè? Ze heeft haar jurk zelf gemaakt. Jaren daarna heb je er toch nog heel veel moeite mee gehad om het te accepteren. Nu heb ik het al lang geaccepteerd en ook een plekje gegeven. Maar het was niet prettig in die periode. Nee. Er zijn heel veel momenten dat je nog aan hem denkt. Ik ben bondscoach geweest van Suriname. Dat ik daar ben, dan ga je toch eventjes naar het monument eventjes langs om te kijken. En omdat je er toch een generatie voetballers hebt zien weggaan die de weg heeft opengemaakt voor velen van ons. Ik herinner hem in mijn hart. Nu hebben we natuurlijk weet je van over het Kleurrijk Elftal. Maar er zaten ook andere mensen in het vliegtuig. Er zaten ook vaders, moeders, oma, neef, broers, zusters, tantes, goede vrienden, weet je van. Op deze dag van herinnering en reflectie staan we samen bij het monument SLM Vliegtuigdrama in Amsterdam. We zijn hier om te herdenken en te eren. Om te herdenken aan wat er op woensdag 7 juni 1989 gebeurde. Een dag die in ons collectieve geheugen gegrift is. Er is altijd iemand in Suriname die weet dat een familielid of een goede vriend ook op de vloer staat. Heb je je schuldig gevoeld dat je het hebt overleefd? Ja, in het begin wel. Ja.
Ja, dat is gewoon waarschijnlijk is dat een menselijke reactie waar je met een groepje weggaat. Hè. Je bent een team. En als je daaruit bent gekomen en je team komt niet meer thuis, dan heb je altijd een schuldgevoel. Ik heb er 10 jaar wel mee gezeten, 10 jaar lang heb ik mee gezeten. Als ik Lloyd zijn vader zag, daar had ik best moeite mee. Omdat ik weet, Lloyd is er niet meer en hij fietst zo. Wat voor verdriet zal hij meemaken? En dan moet ik wel toegeven dat ik best moeite mee had met nabestaanden. En dat gevoel is overgegaan. Toen ik zelf een zoon van 5 jaar, die is doodgegaan omdat er kanker is ontdekt bij hem, een hersentumor op zijn. En toen is hij, nog geen half jaar is hij doodgegaan. En toen Riva doodging, daar geef ik wel toe. Toen besefte ik, dit is nou precies het verdriet wat alle nabestaanden meegemaakt heeft. En toen was ik vanaf dat moment helemaal vrij van alles. Geestelijk was ik helemaal vrij. Ik heb heel lang verhalen aan mijn moeder moeten vertellen, omdat mijn moeder de eerste 6 jaren kwijt was. Die is heel veel kwijt, was toen heel veel kwijt. Kon ze zich niet meer herinneren, dat is trauma voor je. Ik kan me herinneren dat er een foto altijd van hem hing. Spelershome. Ja, spelershome. En het is meer het zwijgen als je de kleedkamer binnenkomt en je weet, nou daar zat hij altijd. En zonder erover te hebben eigenlijk, hè, maar toch bewust zijn van, Jezus, hij is er niet meer. Mijn vader mis ik het meeste in bijvoorbeeld met hem, met zijn craft. Dat hun dat hetzelfde hadden, hè? De liefde voor het keepen. En het talent daarvoor. Hè? Dat als mijn vader dit had, was hij echt de hele dag met hem bezig geweest. En dan had hij waarschijnlijk al bij Real Madrid gevoetbald. Hoe hoop je dat mensen Lloyd blijven herinneren? Als een hele grote sportman, als een fantastische man die voor de jonge generatie er stond. Waar je echt een vriend van wilde zijn. Dat was jij? Ja, dat was ik, ja. Zeg maar, doei opa. Zwaaien. Dag, opa. Zwaaien, Kemmy. Maar zwaaien, dan doei opa. Snel, tot de volgende keer.